Ja, vind ik een verstandig besluit. In het verleden bleef de paus eigenlijk gewoon altijd maar zitten totdat hij, nou, bij wijze van spreken omviel. Maar ja, dan kan je je functie niet goed uitoefenen, vind ik. Dus verstandig. Paus, ja, dat heb ik ja. Nou, het leeft direct toch? Dan mag ik wel ophouden een keer. Hè? Goed besluit van hem? Dat hangt er vanaf waar wat eruit treedt. Om seizoens. Ja, dat zeggen ze, maar wat weer is, dat weet ik niet. Daar heb je twijfels hoor? Ja. Ja, ik ga er wel wat meer twijfels over. Een paus mooi officieel afstonden van zijn functie, maar heel gebroekelijk is het net. Paus Celestinus V wie de laatste die het vrijwillig zijn pauselijke taken naast hem deelhoudt. En dat weer in de 13e eeuw. Het besluit van de Middi komt dus ook als een tongerslag bij heldere hemel voor de Roomsen. Denkt eerst van, ach, het is niet waar. Ik zei al tegen je over de telefoon, het is carnaval, vast een of andere grap. Maar toen druppelde alles in, ook via CNN en via de Duitse televisiezenders, want die zep je dan bij langs. En nou, daar kwam de bevestiging. Heel apart. Het bisdom Ljouwt-Greens telt in de 3 noordelijke provincies 105.000 parochianen, waarvan de meesten in Friesland. Vooral in de Zuidwesthoeken en op het Ameland. Er is officieel geen protocol voor de abdicatie van een paus. Maar dat er een conclaaf komt om een nieuwe paus te kiezen is wis. En met een nieuwe paus komen er vanzelfs ook weer nieuwe kansen en mogelijkheden. Wat ik hoop, en misschien mag je die wens wel uitspreken, is dat het een mooie combinatie wordt tussen zeg maar, de paus die we nu hebben en een hele pastorale paus. Echt iemand die om mijn part pastoor is geweest voor langere tijd. Een praktisch iemand die met beide benen hier om mijn part in de Drachtster Veen heeft gestaan. Op 28 februari luidt paus Benedictus XVI zijn religieuze functie officieel deel.